Escuchen a continuación un yapacina de Rink Waltz mezcla con un toquecito de jazz. Paul Laufer, onde tanto romanan de Pierre. Ele bene foi corso passina tuma despedida de Suruman Homber. Toca, Pierre. Toca que tá me entender. Quentura, desejo impossível tá chocar-me na mi fundo. Toca, Tunchi. Me dou de palavra mais. E Rom não por ajudar-me. Me porta viste de dolor, porta luz de alegria. Minsa ni minquesa. Toca Tunchi. Toca Kikuta. Me entende. Edna Proctor, conocido cantante profesional con años en Europa, interpreta la siguiente canción. Give him your peace, let him rest in your arms. Worries and troubles, fear, pain, and struggles all disappear when we stay in your arms. Patristo, con un bello reportaje, Biblia no se tiene costumbre de suavizar el corazón tristo contando algún anécdota de defunto. Reginald Castaner, ilustre guitarrista cu conservatorio, quien de conoce Pierre más que cualquier otro gente, a ponernos lubida y tristeza un ratico así. Een keer was er een mevrouw die kwam, Pierre Laufer, kent u het nummer, het gaat zo, ik ben de naam even kwijt, Frederik. Wij keken elkaar aan van Pierre. En Pierre keek me ook aan van, ik ken het ook niet. Ik zei tegen mevrouw, dat kennen we niet. Nou ja, zegt mevrouw, en jullie zijn toch een professionele band? Dat moet je toch weten? En Pierre begon meteen te koken achter zijn keyboard. Ik bleef rustig. Ik zei tegen mevrouw, als u eventjes het nummer weer voorzingen, misschien kunnen we u volgen. Ja, Frederik riet het. Pierre, mevrouw, dat nummer heet Dominique en geen Frederik. In een zaal vol mensen. Nou, dat was weer Pierre Laufer. Más música rítmico para despedir de un músico salsero y merengón. Luigi Delanoy con Vanessa Huisman. Después de bastante música, canto, poesía, también es momento para reflejar un poco. Con palabras de pastor Joep Roding. Wij houden onze ogen gericht op het kruis van Jezus Christus. En wij spreken uit in tastend geloof dat dit niet het einde is. Dat onze God een God van levenden is. Maar meer dan het lichaam blijft ons de naam van deze mens. Pierre Antoine Laufer. Die naam noemen we hier met eerbied en met dankbaarheid. Wees gezegend, Pierre, in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Y finalmente tocan a un de dos jumuenas de Rose, Patricia Huisman, die clausura emocionalmente en homenaje aquí, en honor de Pierre Laufer Jr.
Voor mij, Pierre, ben je mijn steun en toeverlaat. De beste medicijn en therapie. Bedankt voor je begrip en acceptatie hoe ik nu ben. Je bent de grootste steun in mijn rug. Ik hoop dat ik lange jaren zou mogen dienen en als een waardige partner aan je zij zou kunnen zijn. Samen met God bedank ik je voor alles. Lucy, mamita, doei, amor. Que Dios su poder nos lo lograr. Pierre Patlan Lauver Jr. Nu wil ik jullie allemaal vragen om voor het laatst op te staan en een dagelijks applaus te geven voor hem. Con gran cariño y humildad me trata de compartir con vos e imaginan de despedida de nos gran músico curazoleño Pierre Antoine Lauver Jr. Condolencia também na Rosemarie, Dimitri, Patricia, Vanessa e tur rumana de Pierre. Pierre su Shinichi proximamente lo va a depositar junto con su mamá defunto de un graf na Corsol.